Hier ben ik de derde en ouderejaars klonen aan het oogsten. De eerste 2 rijen hier is pootgoed. 12 planten die op 18 cm plantafstand staan. Later rooi ik rij 3 en 4 voor consumptie. 8 planten die op 30 cm plantafstand staan. Vanwege de harde wind hangt de drone wat onrustig. Hier laat ik een aantal verschillende klonen zien. Ze hebben dus allemaal hetzelfde aantal planten. Bedankt voor het kijken.